Werd de e-bikes twa on traaierlijn net on te slepen wienen, is intussen de fietsmerken wat te rest kwam. Loekie Visser van Lijnstra's Fietsen in Kolm zorgt dat fabrikanten nou dan ook hege kwattingen jouwen. Er is een enorme vraag naar fietsen. Daardoor is eigenlijk, naar mijn mening, een heel veel e-bikes op een merken kwam van verschillende soorten, types, merken. Ben erin zet worden. En ja, dat zien natuurlijk met een Sparta, een Batavus, een Kwik bijvoorbeeld, met dat zien concurreren. En ja, daarmee mag je concurrerende prijzen aanbieden. Bedrijven die het een soort variëteit ha, zitten soms wol mij de hand niet hier, omdat die fietsen ek duurder inkocht binnen. Van Lijnstra hield het de enorme variëteit net, maar de verklaring voor de kwaddingen begreep de eigenaar wel. Nou het iedereen weer aan het werk is, ontsporten is, dat soort dingen al is er natuurlijk minder vraag. Het vlakt wat dat merkstek wel. En ja, op dit moment zit het waar natuurlijk echt net echt mij om te fietsen. De verkeer broegelt dus wel terug, maar de echte drukte is op het stuit reparaties als help bij de e-bike. Wie had op dit moment aardig drukte? Waarom? Omdat in de regio ontzettend veel toeristen hier binnen. We vernemen bijvoorbeeld dat er een heel veel Duitsers hierheen komen. En met name al die spoedreparaties. Lekke banden, spijken, soms opladers vergeten, soms accu's vergeten. Met name heel veel toeristen. Die vullen het gat van de lokale bewoner weer in.